Goeiedag. Goeiedag. Gefeliciteerd. Ja, dank je wel. Ja. Je bent een Sietse. Ja, dat zei ze. Ja. Al 50 jaar. Ja. Ja. Hoe viel dat? Nou, krijgelijk. Ja? Ja. We gaan naar de orde 50. Zeg maar wat gaan we nou? Je bloot een nuchter onder. Ik al. Ja. Je bent nooit nuchter, maar ik. Ja. Makkelijk, hè? Ja. Ja, ja. Je bent van Omer op Friesland daar. Dat klopt als een bus. Ja, dat heb ik in jaar meer. Had je nou het programma ik nog hier, dan ga je het onder de volgende nummer. Van hier. Hey. Ja, dat zie ik al, jong. Nou oké, jezelf dan een cent. Dat is nou het meeste wat er is. Nou, dan ben ik al wel weer. Nee hoor, net vijf. Zo. En je twark je jou dan wat om? Ja, dit is mijn hobby, hè. Van al wat bedaan, de knieën wat, de handen wat. Zo vind je wat uit. En wat vindt de vrouw ervan? Maar die hakt net. Nee. Alleen is echt mooi, hè. Het is wel mooi in haar. En vroeger wel trouwens best. Oké. Maar nee, ik had... daarom zei je, ik kan over de hoort eten, je kan voortgaan. Ja. Eigen baas. Ja. Dat is echt mooi. Had zo'n vooruit zien. Hé? Eten maar jezelf klaar, meidje. Ja. Hé? Nou, dat is het niet. Weet je wat je krijgt. Hé? Zo beschikbaar. En komen er direct nog wat vrouwen op jouw jitje? Ja, jongen, dat mag al je waarwaartje, hè? Zo, dit ben ik al een verrassing van me van de morgen. Dat ik met al waarwaartje wat er hier al je gebeurt. Zo beschikbaar. Mooi, dan Ja, geven we wij maar doen de strijden. schalen. Hoppatee, daar gaan we. Ik heb een stok mooi, hè? Pas op, ik krijg net mooi. Hetzelfde durven die nog. Die wij wenden. Hey hier. Ja. Wie kent het is dat? Ik vind het dezelfde durven die wij toen niet zien. Ja, nou, de beneideur die kan. Maar mijn deel, ik ben hetzelfde. Zo, nou, welkom. Kom verder zou ik zeggen. Zo. Ja, denk aan het opstappen. Ja, daarom heeft ik een beetje... Ja, wij kennen het opstapje nog. Kijk naar alle kindervoetjes die hier doorgegaan zijn. Dat moeten ze kloppen niet zetten. De kloppenbak. Ja, die Ja, en niet even die klompen bakken. Dat Ja. vind ik toch wel van die En de vakken. kapstokken dan? we winnen kapsel. Nee, dan moesten we... En dan Het hoekje, het hoekje. Ja, dan Ja. moesten we dat heel... Dan kwamen we Ja. bij de kapstokken. Ja, dan En dan hong zo die weer op mijn plaatje. En dan ging ik van lelijk. 80 jaar binnen wij vriendinnen van elkaar. En we zijn altijd lieke wees met elkaar. En als wij weer bijna binnen, dan heb ik weer willen. We wien vroeger altijd met huishuizen. Luid terug te Ja, vinden. ja, oh, te. Ja. Ja. Ja, Maar maar ja, we- vreselijk leuk. Heel leuk. Ja. Maar wat ik altijd zo mooi is, wij kennen elkaar nu 80 jaar, maar we hangen onder als kloden. Dat is een mooi Fries woord, hè? Als wat? Als kloden. Als Kloden, kloden. Ja. Kloon, Ja, punt. als, ja. Ja. Intimiteit is leuk. Nou, als zusters met elkaar, zo koest het voor zeggen. Ja. Heel leuk. Ja. Ja, hier heb ik nog herinneringen aan. Ja, dit was ook. Ja. Alleen ook die uitstap was Mooi. Wat prachtig gemaakt. Schitterend. Ronnie Fransen. Ja. En daar ben ik. Zie vroeger. Ken je nog wat herkennen van vroeger?
Nou, net volle. Nee? Die hagen. Als er eens een naar het kerk of daar gaan, dan zeggen wij altijd even door die hagen heen. Ja, dat is een schitterend, hè, dat we dit even zien. Dat we dit, die herinneringen vind ik zo heerlijk. Een boerderij.